Nee, hij is niet slecht, maar je moet een keer bij mij komen. Dan ga ik voor jou een gin tonic maken die je van je sokken blaast. En ik vind deze al zo straf. Ja? Oh. Ken je dat nummer? Dat, Love is like a bottle of gin. But the bottle of gin is not like love. Je kent hem. Nee? Ik ken niets van muziek. Ach, man, mijn muziek, dat is zo'n goede uitlaatklep. Ik was laatst bij een concert in Parijs van Bon Iver. Die ken je wel, toch? Nee? Ja, is het Mama, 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 mama. And I told you to be patient. Die ken je nog niet. Hello, skinny love, just last. Dat is een fantastisch nummer. En dingen voor Emma vind ik ook top. Dat is zo mooi. Oh, Wat de nummers dat ze gemaakt hebben met Kanye West. oh ja, normaal. My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Dat is de waanzin, Die jongen. is zo mooi. Ik denk dat die mensen daar roepen. Ja. Ah, allee, het is goed. Hier nog iets hetzelfde, man? Doe maar. Ja, zeker, zeker. Zo naast heeft het er ook weer. Nee, maar we een beetje aan het werk zetten. Hè. Ja. Ja, zeker. And I told you to be patient, and I told you to be kind. Ba-da-da-da-da.